Hoi, ik ben Isa. Bij Johanneke Dijkstra. En deze twee dames, Tietvlien had ik al eens even aandacht toen schonken. Die waren bij een heel langdurig project. En net alleen in Nederland, maar ook wereldwijd. Hashtag genieten. Ja. Lees even kwaad uit wat daarmee bedoeld wordt. Hashtag Genieten is een documentaire die probeert te bekijken wat er op dit moment allemaal gebeurt. Wat de tijdsgeest op dit moment is. En dat onderzoeken wij. En tegelijkertijd ontmoeten we heel veel mensen die zich daarin aangesproken voelen. En, kort hè, zei je. Ja. Dus meestal begin ik met zo'n verhaal. Dus dat is ongeveer waar het over gaat. Ja. En du bent daar onder andere voor in het boeteland geweest. Om echt met oren, mensen uit orencultuur te praten van wat is de passie, wat druwt hun, wat is de cultuur op dit stuit. Hè? Ja, klopt inderdaad. We zijn naar Australië en Nieuw-Zeeland geweest. In Nieuw-Zeeland hebben we een Maori-stam hebben we gewoond en gekeken hoe dat gaat, hoe dat werkt in een communityleven. Iets waarvan wij denken dat dat misschien ook wel iets is waar wij in Nederland een beetje meer naartoe gaan. Hè? Naar communities, meer samen dingen doen. Zo. Ja, om toch even de link met Joert te maken. Joert is de finale daar. Ja. Is dit iets wat je bijvoorbeeld in al die parteren die je dat in de projecten hebben, je publiceerde dat op internet. In ieder geval het gevoel wat je Joert heerst. Als je in al van die voedselbank, kom je hem dat vaker zien? Ja, een hele soort. Ja, eigenlijk maken we de documentaire vanuit het netwerk wat we opbouwen. Maar de documentaire hashtag genieten. De ondertitel is eigenlijk jong, ambitieus en blut. Dus nou ja, dat komt. Kijk mij neer, maar toch vanuit die zelf zo vol mogelijk doen. Precies, ja. Ja, wat we het eerste deel wordt ook alleen nog maar wie film je voor het eerste deel helemaal zelf net. Wat alle je dient de mensen die zich aanspreekt veel voor het onderwerp. Dus graag zelf van hun eigen verhaal mijn werkje willen. Dus dat is heel bijzonder. Ja, ik troe die haast om met de microfoon. Sorry. Maar dit, je merkt hoe spreken zijn actie of juist net? Ja, zeker. Ja, zeker. Ik vind het echt prachtig om te zien. Nou, we zijn helemaal volbouwd. Om te zien hoe soort mensen hier om mij willen werken. En dat het gewoon samen is. En dat het net om yield gaat of iets oors. Maar dat het gewoon is. Maar ja, die willen samen helpen. Mensen die het net zo roem hadden op het moment. Om die te helpen. Dus dat is... ja. Je hebt een interview in dit kader een heel pro de jonge mensen. Daar komt ik gewoon naar voren van we gaan natuurlijk een tijd achter de rug, egoïsme, carrière, alleen ik, het egocentrisme. Is dat wat ontverloren is het idee om die interviews horen met jongeren? Ik hoor eigenlijk niks anders. Ik denk dat iedereen wel op een bepaalde manier bezig is met om zich heen te kijken wat er allemaal gebeurt en hoe wat hij daarmee kan gaan doen. En ja, dat vind ik zelf en dat vinden wij alleen maar ontzettend tof. En dat motiveert alleen maar om bijvoorbeeld vandaag hier aanwezig te zijn. Het is mooi om hier gewoon onderdeel van te zijn. En ja, mooi. absoluut. Ja. Goed. Het verhaal geven we nog wel eens een keer vaker. Want dat project rent al even en geeft ik nog wel een heel tijd terug. Had mensen hier wat meer van weten willen. Wij moeten ze wijzen op internet. En we hebben een Facebookpagina, dat is facebook.com/hashtag-genieten. En onze website www.blauwhouseproducties.nl kun je volgen. Dat we nu dus productiebedrijf dat we op start gaan. Nou, ik zou ook volgend er staan mensen echt prachtige filmpjes op van jonge mensen die echt vertellen wat hun druwt. En dat gaat gelukkig net altijd alleen maar door de carrière en de dure auto en een heel duur huis. Maar er is meer op de wereld. Hè? Juist, inderdaad. En als mensen zich op dit moment aangesproken voelen om misschien eventueel een vlog op te nemen, neem even contact op. En het zou tof zijn als er nog meer mensen zijn die aansluiten. Bij deze. Nog een keer het adres even op internet. Blauwhouseproducties met AU.nl en op Facebook hashtag genieten en dan hashtag helemaal volledig uitgeschreven. Dankjewel. Succes. Ja, dankjewel. Dan wil je hem volgen. Goed.